Dan krijgt u misschien vandaag wel een anti-abortus flyer in de bus. De folders zijn na een crowdfundingsactie van platform Zorg voor Leven gedrukt en worden in het hele land verspreid. Het Humanistisch Verbond is niet blij met de actie en laat via een brievenbussticker met de tekst nee tegen anti-abortus reclame een tegengeluid horen. Ik vind deze folder volstrekt misplaatst. En de folder suggereert ook dat het om juiste informatie gaat. Het begint hier al met dat vrouwen onder druk gezet worden om een abortus te doen. Dat is helemaal niet het geval. En als mensen in de abortuskliniek al het idee hebben dat er geen sprake is van een vrije keuze, dan wordt die abortus helemaal niet gedaan. Kun je ingrijpen? Nee, maar wij kunnen wel tegen vrouwen zeggen, je hebt zelf een keuze, je hoeft deze informatie, propaganda zou ik zeggen, dit hoef je niet tot je te nemen. Neem je eigen vrijheid om te zeggen, het is mijn keuze, het is mijn afweging. En dat je niet door dit soort zaken van de wijs wordt gebracht. U bent de minister ook van medische zorg. Wat vindt u ervan dat er zo'n folder de bussen doorgaat? Ja, we leven in een vrij land. Zo'n folder mag je drukken. Die mag ook bezorgd worden. Maar wat ik het allerbelangrijkste vind, laat vrouwen alstublieft, als ze in zo'n situatie zitten, dat ze voor de keuze staan, abortus of niet, hun eigen vrije keuze maken. Praat erover met je omgeving. Maak zelf de afweging. Ja, Dat is jouw rol. Maar zelf zo'n keuze maken wordt misschien wel beïnvloed op het moment dat je zo'n folder in de bus krijgt. Nou ja, daarom ben het wel erg eens met de mevrouw in het filmpje. Die vrije keuze van de vrouw, zij moeten erover nadenken. En als je die folder niet wil lezen, die eigen keuze, dat staat echt voorop. Dat is het allerbelangrijkste. Elif, wat denk jij? Zouden ze dit niet gewoon moeten verbieden? Verbieden, daar ben ik inderdaad ook niet zo voor. Het is gewoon zo dat dat hier mag. Alleen ik vind wel, het is echt heel smakeloos. En als je zo'n procedure gaat doen, is echt het laatste waar je op zit te wachten, is dit soort druk van beide kanten trouwens. Maar het is ook wat die mevrouw zegt, in abortusklinieken is het gewoon zo, er wordt meerdere keren gecheckt van wil je dit wel echt, wil je dit echt? En het is, ja, ik vind het echt mogelijk.